Hey doe, de tocht met de rieten en de frost is weer voorbij. En het ijs, dat raant dus onder de redenswaai. Het is nog lang je maaitijd, maar het is wel wat tijd voor... Check! Stiekem hoopten we alle keer een beetje dat er wel komen zou, hè, die Alversterrentocht. Op je spal op Huis, als er nog komen zou als net, had 25% stemt dat er wel komen zou. En 74% had stemt dat er net komen zou. Ja, en die laatste 74%, die had gelijk gekregen. Maar we binnen maar januari, dus de winter is nog lang net voorbij. Maar wat weer een prachtig mooie week. En daar waard ik van alles betocht wat op het ijsbank is. Van ijskeuling en ijsbolen. Als een ik nog even in drachten hoe de ben haar en der van maken op het ijs. En de sneeuwlen, zo die het ik koud houden, liek als die Alversterrenrieders van wel 50 jaar verlien. Al liet zie ik het in het Redensmuseum naar bewijzen over die barretocht. Maar een barretocht of net, wil je eerst naar het nieuws van deze week. Een pad van de moorden van de oude gevangenis in Ljouwert, de Blokhuispoorten, is instatten. De oorzaak is waarschijnlijk het winterwaar van de laatste weken. Het vocht in de moorden bevriest en nu het taai waar is, zet het weer uit. Zo ontstaan de squorden in de moorden en wordt de moorden zwak. In de Blokhuispoorten zit het Sint-Wurg een soort lietse bedrulkes. Die meesten maaien haar kantoren net in. Onduidelijk is wat er correct aan de hand is en hoe er maatregels genomen worden zullen. Op bleerte voeten over het ijs rennen. Koud. Zo'n 400 mensen die dat sneun op het ijs van Tjalf. 1 kilometer lang. Ek hier de schroes rond mij. En waarom? Om een record te vestigen van het Guinness Book of Records. En dat is slagen. Ja, dan maar gouden sokken weer om. Meer dan 20 gezinnen uit Bitgemolen en Inglem matten sneun uit haar huis. Ze wenjen vlakbij de vleenbasis van Ljouwert dat 5 vleentuigbommen in de groenvoen binnen. Die worden sneun door de explosieve opruimingsdienst oprommen. De gemeente wil net dat de bewoners risico's herinneren en had daarom een neetverwardering insteld. En dat betekent dat de bewoners verplicht binnen om haar huis te verlitten. Dan worden de mensen veilig ondergebracht in het dorpshuis of waar ze maar naartoe willen. En als het klaar is, mogen ze meteen weer naar huis. Dus ze moeten erop rekenen op zaterdag niet thuis zijn. Wist u wat een jerrebare is? Check it. Het is de Frieske ooievaar. En het gaat goed met die jerrebare in Friesland. De bloeien je zelfs een stuk als wat overwinteren, liek als bij het jerrebare station in Spanje. Maar ik ga een heel soort naar Afrika, omdat het daar lekker warm is vanzelfs. In Azië komen ze alle keer weer om en dan ben je wel honderden. Oh, wat zullen we dan een protte baby's krijgen? 40 jaar geleden waren er heel dal geen jerrebaren in Friesland, want er weer net genoeg eten meer voor de vogels. Ze hadden van wierte gebieden dat ze wierms, slakken en kikkers zien te kennen. En die gebieden waren hier net meer genoeg. Al wie de jaren 80 is de vogel dochs weer omkaan. De vogelbescherming maken door jerrebare stations op plakken als Spangeer, Jennewaard en Eekmariep. Die ha in het begin jonge jerrebaren met de haan grutbracht en ze ha ze stadig gewoon weer in het wild vrijlitten. Op dit stuit is de weg nog te fretten van de beesten en kunnen ze haar zelfs redden. Het jerrebare station in Spangeer houdt er daarom mee op. De pjellen van de nesten bleven wel staan, want de vogels komen vaak alle jaren weerom naar hetzelfde plak. Maar ze zullen net meer bijvoeren worden. Alleen nog in de winter krijgen ze nog wat. Knap, hè, van die jerrebaren. Ze vliegen dus helemaal van bijvoorbeeld Jennewaard naar bijvoorbeeld Zuid-Afrika en dan helemaal weer om en dan komen ze weer precies in Jennewaard. En dat zonder tomtom. Een jerrebar is dus net dom. Wat ik net dom is een lied. Want zij is lekker boeten aan het werk. Ha, lied. Bist toch nog op het ijs? Waar bist? In Hielpen. Ik stil naar het Redensmuseum. Naar het museum? Dat moet wel een heel bijzonder museum wezen om die redens voor u te doen. Aan de andere kant, het ijs is ik niet meer vertrouwd, hè? Ja, maar heel even skoft horen, dat is echt niet verkeerd. En het schijnt een heel leuk museum te wezen. Ik had zelfs jet dat ze een oorversen teen had daar binnen. Harre gatskes. Zal ik je er maar gauw heen en misschien had ze wel wat warms voor je te drinken. En ik zou die voet niet maar even warm houden op die weer.
Doch ik. Ontaast. Hey, daar ben je. Jongen, er is hier echt een heel soort te zien. Hier bijvoorbeeld. Een hele werkpleert zat vroeger redensmakken waren. Nou ja, ijs. Het hout van de redens. Lekker warm. Had ik zelfs ook nog beginnen, hè, op houtjes. En hier een hele collectie van verschillende soorten redens. En hier ijzer. Hout en ijzer en together waren de redens vermakken. En alle mij de hoorn. Nou, alle super interessant. Maar ja, waar is de teen? Meid, je wat vreetje? Ja. Je bent van het museum. Ik ben van het museum, ja. Ik ben op zoek naar de teen. Waar die teen? Ja. Nou kom maar mee. Oké. Daar lijkt er. Oh, jasses. De beroemde teen. Van Tinus Udding. Oh, bah. En Ja. het is in een hele zwiere Elfsteden van jongetje 63 is dat gebeurd. En ja, de bevriezingsverschijnselen bleek dat die teen geamputeerd moest worden. Maar goed, hij kan er verder om leven. Hij leeft nog. Ja, en wat vindt hij zeker. ervan dat zijn eigen teen hier in het museum lijkt? Nou, vindt het al wel interessant. Hij heeft er een boekje van maken. Oh. Over het hele verhaal van zijn Elfsteden. En dat komt natuurlijk, kijk, die teen komt erin voor. Ja, ik zou het wel wat apart vinden, wat ik eerlijk zeg. Als ik hier mijn teen het niet zo zoer. Ja, maar goed, het weer een hele zwier Elfstedentocht. En daar maak ik wel wat griezeligs bij. Dus ik Ja, vond dat het is wel zo. mooi dat hij die aan het museum stond. Ja, het is die beroemde Elfstedentocht uit 1963. Ja, Ja, daar is dat een is- hoop ellende mee gebeurd. Ja. Ja. Stel, ik riet de Elfstedentocht. Ja. Maak een beetje werkje om in conditie, maar stel, hoe moet ik me nou aanklaaien om te voorkomen dat mijn teen of mijn vinger hier in het museum brandt? Nou, goede wand noemen, goede onderkleren noemen, goed met de trainingspakken om denken, goede kwaliteit. En dan valt dat wel wat mee. Vroeger hiest om warm te blijven voor zelfs wollen truien en wollen moetsen. Maar ja, daar waaide de wien dwars doorheen. Nou, wat voor oplossing hier de rieders van doen? Let op. Ze broeken kranten onder hun kleren. Dat dienen ze dan zo. Zo. En dan een beetje in de broek zitten blijft. Jos door heen. Oh ja, ik zie het al. Het verschil. Zo. Bestand. Tjinne hudde ierskorde wien op het iers. Maar als je je voorstellen, als maar zo'n pak kranten onder die kleren reetrieden mast. Dat viel natuurlijk hartstikke gek. Want het zit heel stief. Ik viel te kreekje. Nou, dat hoedje würdig niet meer, gelukkig. We gaan nog maar van die hele moderne thermopakken. Met een riederspak in. En dat houdt het lief van de rieders warm en droeg. En je kan er heel hut mee rieden. Dit binnen moderne klapredens voor toerrieders. Maar Saga-redens de zelfs niet altijd uitzien. Wat wie nou de allereerste redens werd meestal op rieden? Nou, deze niet. Deze ek niet. Deze ek niet. En deze prachtige van zilver ek niet. Nee. De eerste redens met meestal op rieden, die zeggen de sa uit. Meestal rieden op een bonke. Van een ko of van een hinder. En daar boppen op ja, een soort slofke met de voertienkoe. En rieden. Ze glieden oer het iers. Dus hier een soort stokken in de hoorn. Dan ze zichzelf oorzetten. En dan glieden ze zo oer het iers. Een soort langlaufen. En als dit nou vergelijk is met deze hypermoderne klapredens. Wat een verschil, hè? Nou wil ik er wel heel nieuwsgierig wat wij oer 100 hier op rieden. Wat een leuk museum. Ze hadden de grootste collectie redens van de wereld. Gewoon hierin hielpen en alle dagen iepen. Nou, hoe glad. Je een witte, weet je hem te lonen kunnen nou, hè? Als je een beversen teen of een beversen vingeroer hebt. Hierheen brengen. Online wieken. Oké, Aliet, maar die stoere praatje met Fadi,
Maar het is oer bij de frost. Wat trouwens ook heel stoer is Joop Magic. Want zijn ledematen werden net al verzen, maar al sneeuwen. Hoi, ik ben Joop Magic. En ik heb het zwart van Liestepier. Zie? Net verder verklappen. Misschien best je juist wel blij dat er weer wetter in de vjerten leidt en dat de ijsbaan dicht is. Want hoe donders wordt gisteren vallen, maar die scoort niet in het ijs. En dan niet nog kramp in de voeten. Ik weet er alles van. En net elke en ieder riet gewoon samen voort met de handen op reg. Ek op basisschool de Mozaïek en de Chameleon in Drachten mensen druk dwaande west om u te zieken of ze dat talent nou wol als net ha. En ja, dan maar goed oefenen en trots zetten vanzelfs. Dat valt net ta op die smelle ijzers. Maar als het een keer een beetje kist, is het voor de meeste band genietje. Ik vind schaatsen een leuke sport en kan ik heel goed sportief blowen. En wat hier je mooiste in op squallen familie? Werken. Ja, heel hard aan de slag genomen, wel alleen maar lekker te schaatsen naar de klas. Laat vanzelf zeggen, een Alversterrentocht rijden worden. 3, 2, 1. Nou, wij vinden het belangrijk dat de band in ieder geval genoeg beweging krijgen. Dus naast de gymnastieklessen vinden we het leuk om een keer lekker boeten in de natuur te wezen. En nou ja, de ijsbaan leidt vlak bij Squallen. Dus we zijn vanuit we nou een kwartier in en dan hebben we protte willen. Dus de band vindt het prachtig. Waar mag je nou heen? Nou moet ik naar Hiepelen. Hielpen? Ja. Nou, succes. Ja. Het is net alleen de Alversterrentocht. Er is ijshockey, ijsschoelen en curling. Wij proberen deze hoepeltjes zo dicht mogelijk bij het bolletje te brengen. Het is eigenlijk heel moeilijk, want eigenlijk weet je niet precies hoe hard of hoe zacht je moet. Vinden jullie het ook leuk, jongens? Ja! Heerlijk, dit bloot leuk. Waarom bloedt dit leuk? Elke keer naar ijs. Dus het maar één keer in het hier dat. Dat bloot gewoon leuk. Het is gewoon puur natuur. Ja. Dat is gewoon mooi dat je gewoon op puur natuur ijs kaatsen. Een heel veel plezier nog van de midden. Ja, dankjewel. Doei. De midden vlucht om en het is zomertijd om naar huis te gaan. Staat erop. Nou, ik ga er even een beetje skim maken hier, dus de braakbal moet oproemen. Maar zo'n schinken hebben in onze sneeuw. Nou, ik moet zeggen, die haar warmer dan ik, want ik had maar koud. Dus die haar een heerlijk veren pakken hoor.
Het verenpak zit eigenlijk volledig over zijn hele lichaam heen. Dus zelfs over zijn tenen heen. Alleen de nagels zijn vrij en het lietse puntje van zijn snavel is vrij. En de rest is eigenlijk helemaal compact beklaaid met veren. Dus ik kan het eigenlijk vergelijken met een skipak. Net alle oelen had dat. De sneeuwoel die had dat wel heel mooi. Maar dat had er ook beneden, want die komt voor richting de Noordpool. Het verenkleed bestaat uit een onderlaag van dons. En daaromheen zit eigenlijk de dekveren, wat ervoor zorgt dat ze een dik pak veren hebben. Het mandje is helemaal compleet wit van kleur. Dat is nodig omdat ze dan in de natuur er vaak op zoek naar voedsel in de sneeuw. Dus dan valt er het minste op van zijn eigen vijanden. En het vrouwtje daarin die had wat strepen mogen lief. Wat ervoor zorgt dat ze op een groen dan een nestje bouwt. En ze kan dan lekker zitten te brieden. Dan valt ze net op omdat ze dus vaak in de sneeuw aan het brieden is. En toch ik wel weer rotsen en dergelijke. Berichten. CBS Ebenaar Ezer in mijn naam is PBS-squallen worden. En daarom wie het wezen groot feest op squallen. PBS dat staat voor Positive Behavior Support. En dan praat met elkaar aan, dat is positief en maar respect met elkaar omgeest. Dus net kletsen in een computerruimte als de oren nog ontwerp binnen. Een soort squallen heeft verleden week een wensje meedien aan het Nationaal Voorleesontbijt. Op de akker in Jesterworde wordt voorlezen door een bekende voetbalcoach Foppe de Haan. En op de Thomas van Aquino squallen in Snits ziet de band in pyjama naar verhalen te luisteren. Na weekend mag je naar mij luisteren en het maakt het mij net uit of ze nou in pyjama, in skaatspak of in een kwarte broek zit, want ik check die gewoon na je weekend weg. Hallo!